Die blije koppen en ja, glinsterende ogen als ze echt een instrument kunnen spelen. Keenlijke complimenten voor de band van basisschool De Streek in Tjalbert. Prinses Maxima die blied verrast hoe enthousiast de band met elkaar zongen en muziek maken. De prinses vindt muzikale vorming zo wichtig dat ze het landelijke project Kinderen maken muziek begonnen is. Squalband worden zo op een orenwijze in contact gebracht met muziek. En in dat ramt winnen de band van De Streek Vliene Wieken ook al van de partij op het grote concert in de Heineken Music Hall. Joert kwam de prinses persoonlijk naar Tjalbert omdat het Frieske project Pop in de School als voorbeeld voor het landelijk initiatief tjenne had. Alle instrumenten die in een band spelen, gitaar, piano, drums, die komen aan bod en dat is gewoon eigenlijk heel uniek in Nederland. Is het idee dat ze ook echt heel betrokken ben? Ja, in feite wel. Want zij staat hier ook voor. Zij wil juist laten zien dat kinderen veel muziek moeten maken en dat het goed voor de ontwikkeling is van een kind dat er muziek wordt gemaakt. Ik vond het wel leuk en ik was ook een beetje zenuwachtig, want ik zong ook een beetje Frans. Alles kan, alles mag, ja op die ene dag, tel af voor Pop in de School. Is ze goed ingevoerd in de materie? Ja, ze weet alles. Ze heeft alles gelezen en ze weet heel goed waar het over gaat. Het is echt een hele slimme vrouw. Ja, hè? Ja, dat is echt heel... U was onder indruk, of u bent onder indruk, ik zie het. Ja, maar dat was ik van tevoren al. Prinses Maxima vond het al hier prachtig en beleende de Lietse muzikanten maar een wiere high five. Ze wie onder de indruk. Ja, zeer. En zeker echt die blije koppen en ja, glinsterende ogen als ze echt een instrument kunnen spelen. En ook met elkaar. Het was heel leuk om te zien. Ik hoop dat jullie ook van genoten hebben. Dank u wel. Ja,